binnengeslopen. Passaggio Late Night. En vinden we Rachmaninoff ook op de Hollandse Nieuwe van deze week. Het gaat om een recital van Marietta Petkova, gegeven op 17 juli 1996... in de St. Georgskirche in Ernen, Zwitserland. Live recital, 25 jaar geleden. Het was volkomen onvindbaar geworden, maar ze heeft de rechten opgekocht en brengt het nu uit. En dat viert dus ook een beetje het 25-jarig jubileum. Ze heeft dat recital toen, of men heeft dat recital toen in eigen beheer uitgebracht. En zo is zij altijd blijven cd's produceren, altijd live, tot op de dag van vandaag. Dus dat is ook een jubileum waard. Reden voor mij om hem te presenteren als Hollandse Nieuwe, maar vooral ook omdat hij zo ongelooflijk mooi is. Zij gaf het recital na afloop van een masterclass van 3 weken, gevolgd bij Georgi Sebok, de Hongaarse pedagoog. Hij had domicilie gevonden in dat dorpje in de bergen van Zwitserland. Dat deed Marietta Petkova eigenlijk ieder jaar vanaf 1990. 9 jaar lang tot zijn dood. Aan het eind van het millennium. En zo kon hij uitgroeien tot haar leidsman, haar leermeester. Ik sprak erover, over Sebok, maar ook over het repertoire dat we vinden op deze cd. En ze begon toen, in 1996, met een pianosonate in F groot van Wolfgang Amadeus Mozart. De sonate hoor ik eigenlijk in één adem. Ja, het tweede deel. Ik hoor mij het werk spelen. Trouwens, alle stukken heb ik voor Sebok ook als op in lessituatie gespeeld. Maar ik kan me herinneren dat hij over het tweede deel zei van zingend. Je moet hem zingen. Dit is een aria. Je hoort het. Koningin van de nacht, gescheurde moederhart. Dat klinkt hier. En onvermijdelijk denk ik aan. Zelfs nu als ik het opzet, hoor ik de aria en de woorden van Sebok. Maar ook de lichtvoetige melancholie, de tederheid, is zo tastbaar. En alles is doorzichtig. In de zin, alles is te zien. Je kan geen make-up lach, niks erop smeren. Het is zo direct en open. En dat sprak mij toen al aan. Hoewel heel gevaarlijke onderneming was, nog steeds, om met Mozart een concert te openen. Maar dat heeft ook zijn voordelen. Het heeft meteen een visitekaartje in je hand. En dan
win je het vertrouwen van je publiek ook met zo'n werk, denk ik. Lang geleden heb ik in een interview gezegd, en nu herinner ik me daaraan, dat hij heeft mij ogen en mijn hart gegeven. Hij heeft mij leren zien met mijn hart. En misschien val ik in een herhaling. De grote Franse schrijver Antoine de Saint-Exupéry heeft dat in 15 Kleine Prins gezegd. Il faut voir avec le cœur. L'essentiel, het invisible pour les yeux. Sebo heeft dat toe weggebracht bij mij. Het heeft te maken met je innerlijk bereid zijn. Bereid zijn om weer in de termen van Sebok te spreken, die zijn ingegrift in mijn geheugen en voorstelling. Dat je kwetsuren, dat je wonden, dat je vraagtekens nooit voor jezelf mag houden. Dat je die juist aan de moet serveren. Moet je openbaar maken. Niet geen geheim van maken. En delen met de componisten ook. Dat het eigenlijk, er is geen geheim tussen mij en Bach. Of tussen mij en Rachmaninoff. Dat hoeft niet. En het is ook niet goed voor de luisteraar. Dat heb ik ook van hem geleerd. Om geen geheimen te hebben. Thank you.
25 jaar geleden. Live op 17 juli 1996 in de Sankt Georgskirche in Ernen, Zwitserland. Marietta Petkova met de pianosonate in F groot van Mozart. Het hele recital is opnieuw uitgebracht in eigen beheer. We vinden ook Rachmaninoff, Schubert, Bartok en een toegift van Chopin. Dus de cd is alleen te bestellen via de website van Marietta Petkova zelf, waarmee je haar natuurlijk ook nog eens ondersteunt. En ik vind hem zo mooi dat hij gewoon Hollands nieuw is. Kersvers, alsof het gisteren is gespeeld. Nog net zo mooi. Dus morgen hoor je...